Amante Tata Celestial, que te mora en altura en el cielo, tu nombre santo sea alabado, glorificado, alzado, ahora y para siempre y desde en tu eternidad. Amante Dios, tu pueblo te reunió un día más en mi plataforma aquí. Tu corazón humilde y recto y gratitud denje, oh Dios, nos te delante vos. Sabiendo, oh Tata Celestial, que no queda ningún otro camino para ir, asombra a botín e palabra de vida. Laga para vos Santo Espíritu en el momento na aquí está presente con nos, abre-nos intelecto, oh Dios, abre-nos comprendimiento de tal manera que vos Santo Espíritu podrá ser palabra de vida para nos a noche. Laga para nos corazón, oh Dios, está receptiva. Laga para nos por recibir palabra com gozo e a noite, pensar que vira delícia para nos alma. E passina, oh Deus, com boa dança e dança divino nos por em prática diário de nos vida. Guia, oh Deus, Steven, que também assim é parte a noite. Guia irmão que também vertal a noite, tata. Guia cada pessoa que tem parte dessa aqui, minha pessoa também que tem esse texto não. De tal maneira que estão aqui para glorificar o santo nome. Perdonar-nos, oh Deus, de nos descuido não. Perdonar-nos de lo que não nos pensa assim. E papia, não conforme a santo vontade. Lava-nos e purificar-nos de tal maneira, oh Deus, que nós podemos instrumento que a bota busca para terminar a obra aqui com ele. Dank you, oh Deus, para tu recostar aqui guia-nos, nos pedir de nome de único you, Cristo Jesus. Amen e amen. Amen, amen. Amen. Danke, meu irmão Argenis, para a oração. E, logicamente, a maneira se acostumbrar. E também quero chamar de minha parte bom bini a cada pessoa. Danke, dia guarda. Ok, agora share o link para tu rende por subir, se nós também arranca sali. Me quero despedir. Sì, no, mi chiede di spiegare passi mi dice coi co-host riveso di Steven Cristina anteriore e sì, dice sì mi co-host Passi bu co-host Roma. Ok, dammi back. Bom, io dammi di square che sbuta aqui nanan. Elian, mami away, pero mi no sa. Ok. Busqué ele. Então, A-L. Sí. A-L-A-A. Aqui na. Ok. Bueno. Ok, me quero meeting os outros dois. Vocês aqui anteriormente por começar. Ok, te quero aqui solo dingo sendo sua câmera. Vamos dentro dos. Bueno, feliz noite. Ambiamas. Recording in progress. Quero introduzir maneira toda noite sempre. Duas pessoas que te acompanham de casa que não estou sendo ele em seu mic. Sim. Ok, vamos ver o que está sendo. Só que está sendo. E te quero me atender algo aí. Ok, eu me boa noite. Ok. Ok, miro Marges, me digo que comida de pueblo. Escuchándonos. Sí, de mi parte, un día más, feliz noche. Welcome to nos. Sí, me está sumamente contento como me porto en parte a noche. Un tucurumanan. Den tremendo campaña aquí. Yes. Meu irmão Elian. Também quero felicitar a comunidade e pueblo. Primeiramente, queremos ter uma boa noite. Desejamos a cada feliz sábado e nana. Então, que nos porte momento bendicional um do outro. Amém. Tremendo. Danke. Bueno, nós passamos vai den tema também mil desculpa para horário assim tá com manhã com Deus su poder. Lá nós visa ave mês. Isso só lá acaba. O poder de Deus nos prospera vosso Jesus de meinta pontual eigenlijk aí na Igreja Refugio Jan Luikeland no 22
Aí na Den Haag, Marcuskerk. Dus Jesuor, als je best van botei inanos lo continua com um tremendo tema aí na refúgio. Dus tu rende me aí. Bueno, miro maar eens lezen um texto hoor, então ribe sei nos também amplia ave. Qual está o texto aqui? Gênesis 3:16. Nós também continua. Caminho de visa que Deus avisa Adão depois que ele peca e também a mulher. We willen zien bij ons van miro manger genis, van ons wak, ons wij moeten nadruk voor haar bij party kora. Ons wak de bisa. De bisa nos, emue ela bisa, lo mi multiplica mas a hopi mes bodolo na hora de parto, ku dololo boanya, boyu, toch bo desejo lo tapa bo esposo e ele manda ribabo. Juist, oké. Dus nós sabemos, meu irmão, que nós está vivendo de mundo que ainda é coisa aqui te come voor hopi e vooral também maioria be. Hello. Sorry. Because that's why that. Okay, biwak, sorry. Traduzindo. Nós estamos por repetir minha mãe. Ok. Nós vivendo de mundo hoje em dia que ainda hopi bia. We leven in een wereld waar heel vaak Juist. Gente movernan te bira víctima de caso aqui. vrouwen slachtoffer worden. Hopi bia die gente homber. Vaak door de man. Caminde mover praticamente te bira maneira esclavo. Waarbij de vrouw praktisch gezien als slaaf behandeld wordt. Door que homem de bisa para aqui, sinta aqui, bonta bai, bonta asesaki. Doordat de man zegt, blijf hier staan, blijf daar staan, blijf hier zitten, je gaat nergens naartoe. Alguém lo que cita aqui, vers aqui, e bisa wel ta ami ta manda dinge casa aqui, homem de que vers. Zullen de mannen misschien deze Bijbelvers vaak gebruiken als autoriteit om de baas te spelen over zijn vrouw. Ja, espero não estranhavo tem hasta e também de vice-versa. O zijn de homem também ta passa ding, is aqui. Maar verbaas je niet, soms zijn de rollen ook omgekeerd. Dus dat de man als slaaf behandeld wordt door zijn vrouw. Correcto, lo bom querer, pero ta sini, het is zo de. Je gelooft het misschien niet, maar het gebeurt wel. Juist, dus Dios moest nos estudia jera. Zoals wij gisteren hebben bestudeerd, heeft God ons laten zien. Que todos eigenlijk, esposo y esposa, tienen individualidad in Cristo Jesús. Dat zowel man als vrouw hun individualiteit hebben in Jezus. Juist. Oké, dus we nos vai seguir continuar ribe plaatje aqui. En vandaag gaan we verder op deze plaatje. Pues nós também mira que al final Cristo a compra nos com seu sangue precioso. Want we gaan uiteindelijk zien dat Jezus ons heeft teruggekocht met zijn waardevolle bloed. E nós também estudia na quem nos está pertencer, quem nos deve na primeiro lugar. En we gaan inzien wie wij toebehoren, wie wij op de eerste plaats moeten stellen. Minha esposa of Cristo. Quadinang. Mijn man of mijn vrouw of Christus, welke van de twee? Quem me tem que obedecer pro me? Wie moet ik als eerste gehoorzamen? Nossa cora dinge boekje die Hechos nam dan, Als we ons herinneren in het boek van Handelingen, caminda apostelen bisa nang. waar de apostelen hen hadden verteld. Nos mister obedecer Dios más cuende. Wij moeten God gehoorzamen meer dan mensen. Juist. Ok, nós vai depois riba em Hechos nang 4:19, pero lá nos vai riba cita pro me. We gaan straks verder kijken naar Handelingen 4 vers 19, maar we gaan nu kijken naar deze stuk. Ok, het bisa dinge boekje Council on Health. In het boek Councils on Health. Het bisa aunque cada uno lo manifesta individualidad.
Hoewel elk van de man of de vrouw hun individualiteit vertonen. Juist, sin embargo, en mese ta un individualidad puta, bouw die controle de Espírito Santo. Het moet een individualiteit zijn die onder de controle is van de Heilige Geest. Ok, nós miramos com Eva a usa sua individualidad. En we hebben gisteren gezien hoe Eva haar individualiteit E tem sua voluntad livre, mas cosco Adam também tem sua voluntad livre. Zij heeft haar vrije keuze, net als Adam ook zijn vrije keuze heeft. Pero ela usa sua voluntad livre para pecar of bij contra Deus. En ze heeft haar persoonlijke... zie je wat die betekent meer, Master? Sim, voluntad of libertad para escolher. Oh, ze heeft haar vrijheid gebruikt om God ongehoorzaam te zijn. Juist. Se nós está amável e similar na Cristo, als we liefdevol en hetzelfde zijn als Christus, lo tem mescla de coração e interesse que lo está beneficioso para tur igual. Dan zal er een samenkomst van harten en interesses zijn die allebei de partijen Juist. zullen ervan kunnen benutten, allebei. Correcto, por isso de com de Espírito Santo de guia. Ok? Waarom? Want de Heilige Geest is degene die leidt. Dan tem que Espírito de guia e nos lo quiere de um acordo. Zolang de Heilige Geest leidt, dan zullen wij van dezelfde gedachten zijn. Você de vis, hermano, vai de seguir vis de Steps to Christ. En zuster White zegt verder in het boek Steps to Christ. Tudo costa depende de action correcto de voluntad. Alles hangt af van de juiste actie van de wil. E poder de escojo que Deus se dona ende. De macht van de keuze die God mensheid heeft gegeven. Ta di nang pa exercer. Is aan hun om uit te voeren. Nós miremos que men wakta Deus de amor nos sirve que dan. Ik wil laten zien dat wij een liefdevolle God dienen. Juist, que men Deus que nota interferendi den e parte e di nos, que le dona nos. En God bemoeit zich niet met dat onderdeel van ons. Correcto, het donava libertad, pero te mostrava si kiko pascoe. Hij geeft jou inderdaad de vrijheid, maar hij laat je wel zien wat jouw keuze zou moeten zijn. Ja, swako. Het bisa. Den e union di bobida. In de verbinding in jouw leven. Bo afecto nang esa que da testimonio para la iglesia tomo 7. Dit lezen wij uit Testimonies for the Church, volume 7. Juist. Den e union di bobida bo afecto nang me se por nutri e felicidad di otro. In deze binding moeten jouw affecties de andere, de blijdschap van de andere moeten voeden. Juist. Ok, felicidad, ¿verdad? E bisa cada mes te ministrar na e felicidad di otro. Lucy, no? Wij moeten, ze moeten allebei de blijdschap van de ander vervullen. Juist. Nou, daarom. So, e bisa esa que te voluntad de Dios pabo. Want dit is het wil van God voor jou. Pero mientras na meester mezcla como uno, of maar terwijl ze moeten mengen en één worden, niun di nang lo perde nang individualidad den otro. Zullen ze geen één hun individualiteit verliezen in de ander. Dios está dueño de bo individualidad. God is de eigenaar van jouw individualiteit. Juist, zo ook. Laten we poner de vorm aqui. Laten we het zo stellen.
Wacht, imaginaal wat een kasa comiende. Te berat? Stel je voor, je bent met iemand getrouwd. Oké. Wat de bisa, oké, nu zijn wij verven kaasje blauw. En wij beslissen, we gaan dit huis blauw verven. Dus je wat op pensa. Lieverd, wat denk je ervan? Dan is je blauw. En dan we is het gaan blauw. het blauw verven. Oké, dan zijn wij kushina. Arroz con coco. En ik ga koken rijst met kokos. Itu bisa sih, arroz con coco. Men, de outra palavra, Partner zegt ja, rijst met kokos. tu lo qual que vou bisa também bisa menko. Dus alles wat jij zegt, zegt jouw partner precies hetzelfde. Ja, is que men nothing, koi bisa koi? Ente ajudando boku nada. Você não de dois de ajuda outro com nada. Jullie zijn elkaar eigenlijk niet aan het helpen door dezelfde keuzes te maken als elkaar. Juist. E mensen vou bisa, você blauw te bonsi, pero que tal no saque com verde? Die moet kunnen zeggen, blauw is wel goed, maar wat als we ook een stukje groen erbij doen om het een beetje eruit te halen. Lago nos pone também balde de broccoli também de bandule, doen isso sabor. Laten we ook een burger van broccoli ernaast zetten. Juist, que om het die een beetje lekkerder te maken. Correcto, que men die dorco we zijn nota e mesmo cos, we zijn ta uno sí, pero cada uno su individualidad. Jullie zijn allebei één, maar elk persoon met hun eigen individualiteit. Juist, en teoria we po ayuda outro, sun te mira algo que outro no te mira. En dan kunnen jullie elkaar helpen. De ene ziet wat de andere misschien niet ziet. Camine sun te fuerte e outro te débil e po ayude. En waar de ene wat sterker is en de andere wat zwakker, dan kan de sterkere de zwakkere helpen. Juist, dus Dios atrae de een forma maravilloso e pareja. En God brengt het echtpaar op een wonderbaarlijke manier samen. Juist, camina nang dos te mira sin perder nang individualidad. Waarbij twee personen één worden zonder hun persoonlijkheid te verliezen. Juist. Oké. Awo, PCMS ora nossa touch é parte de Eva e Adam. Als we het onderdeel van Adam en Eva even bekijken. Camina Adam escolhe para pecar voluntariamente. Waar Adam eigenlijk bewust heeft gekozen om te zondigen. Juist die bij mee com Eva dentro picar. Door mee te gaan met Eva in haar zonde. Ela mescla sua individualidade que são de Eva. Heeft hij zo zijn individualiteit gemixt met die van Eva. Juist, e de forma a voi que mandi mita di mi mes. Minota de Deus, di mi mes, pa mi mes. En daar heeft hij dus mee gezegd, ik ben nu van mezelf. Ik ben niet meer van God, maar van mezelf. Juist, então a pergunta da quem a comprava com seu sangue precioso? En dan komt de vraag, wie heeft jou gekocht met zijn wonderbaarlijke bloed? De quem realmente botar na primeiro lugar? Van wie ben je eigenlijk op de eerste plaats? De boca of de Cristo? Van je echtgenoot of echtgenote of van Christus? Na primeiro lugar. Vamos aqui com 1 Coríntios 6:19. We gaan nu kijken naar 1 Korintiërs 6:19, yes. 6:19, oké. Yes, oké. Miro man polícia. 1 Coríntios 6:19. Yes. Of você não sabe você curva é templo do Espírito Santo. Quem de tá dentro bolso, quem de bolso tem de Deus, e que o bolso não tá pertencendo a bolso mesmo. A sombra bolso agora comprar para preço. Pensei glorificar Deus dentro bolso curva. Alright, que men de quem me tá na primeiro lugar? De me casar of de Cristo? Van wie ben ik op de eerste plaats? Van mijn man of vrouw of van Christus? Oké, se nós waque texto com o mar geen se lezen hoy. Als we kijken naar de tekst die onze broeder heeft gelezen. Het is que nós não te pertencendo a nós mesmos. We horen niet onszelf toe. Juist, para somos nossa guardo comprar com preço precioso.
Van prijs. Want we zijn gekocht met een wonderbaarlijk bloed. Correcto. Laten we zwak kijken. Hermano White commentaar. De kaas hier bij tekstje. Laten we kijken wat zuster White hierover te zeggen. Juist. We zeggen awe nos erbij de naam die Jesus kibre is slavernij die dingen kaasnan. Doen we dat? Daarom gaan we in de naam van Jezus deze slavernij verbreken. Gewoon op bij kaas kwe tekst kom is abati boka saku tekst. Maar we moeten deze Bijbelteksten niet gaan gebruiken om onze man of vrouw mee te slaan. Juist, we worden bij KB pleiten wanneer bij tekst. Nou, dat is het idee. Of ruzie te gaan maken over deze teksten. Pero we sawo que in verdad, Cristo te sunga comprami. Maar nu weet je dat Christus degene is die mij heeft gekocht. Y bata hasi oración la que Dios you daba wo dinge caso si bata pasando dinge caso por estilo y. En dan breng je dit in gebed, zodat Jezus jou dan hierbij kan helpen in jouw situatie waar je in bevindt. Ja, je zo'n beetje nos bij mira, het kost grande. Oké. Zometeen gaan we iets groots zien. Oké, dus sigue bisa den testimonio para la iglesia tomo 7. We gaan verder kijken naar Testimonies for the Church, volume 7. Eto bisa dijebo mister puntra, kiko ta correcto. Van hem moet je vragen, wat is juist? Kiko tarobes. Wat is fout? Como mi por cumplir que propósito de mi creación más mío? Hoe kan ik op een betere manier het doel van mijn schepping vervullen? Juist. Pastor di kong, bonota di bomes, pas sombra bawaru comprar com prijs. Want je bent niet van jezelf, maar je bent gekocht voor een prijs. PC glorificar Dios de vosso corpo e de vosso spirito, qualta de Dios. Daarom moet je God groot maken in je lichaam en in je geest, dat van God is. Bo amor para lo que está humano me está secundario. ¿Vos escuché palabra secundario? Je liefde voor wat menselijk is, moet op de tweede plaats komen. Na bo amor para Dios. Naar je liefde voor God. Ja, naar je liefde voor God. Oké, e riqueza di bo affetto nan lo meseta flui pa esum qua duna subida pavo. De rijkdom van jouw affectie moet uitvloeien naar hem die zijn leven voor jou gegeven heeft. Juist, bibando pa Dios e alma tamanda su mio y más alto affecto nan. Door voor God te leven, stuurt de ziel, of leeft de ziel uit naar hem die het beste en de hoogste affecties heeft. Oké, ta e de rame más grande di amor na je qua muripavo. Het is je grootste hoe zeg je dat? Outflow. Juist. Oké. Dus je laat je grootste manier zien hoe liefdevol degene die voor jou gestorven is, hoe liefdevol je hem hebt. Oké. Se tá sine bo amor pa outro lo tá según e orden di cielo. Tremendo. If it is, your love for each other will be after heaven. Als dit zo is, dan is je liefde voor elkaar hetzelfde zijn als het liefde die in de hemel is. Yes, que mani aceite amor, aceite forma correcto. En dat is de juiste vorm. Ora o amor pa Dios está na primeiro lugar. Als jouw liefde voor God op de eerste plaats komt. Você nos avisa ayer que Adam e Eva mesra conhece Dios panamés. En daarom hebben we gisteren over gehad dat Adam en Eva God eerst voor zichzelf moesten leven. Yes, esposo me se tem relação personal com Deus. De echtgenoot moet een persoonlijke relatie hebben met zijn God. Esposa de mesma forma. Voor de vrouw geldt precies hetzelfde.
Juist. Maar mire, dus ora ku Adam, né? Dus ora ku Adam a mesca su individualidade ku Eva. Dus daarom zeg ik, toen op het moment dat Adam zijn individualiteit heeft gemengd met die van Eva, E a comprometer su compromisso com Deus. en zijn verbond met God heeft op de proef, of nee, Subida. comprometer. Juist. Dus op het spel Compromise. heeft gezegd, ja. Juist. Compromise. Dus op Ja. het moment dat Adam heeft zijn compromis met God, of verbond met God, op het spel gezet, Juist. Subida vira mais difícil. Em vez de vira mais fácil. is zijn leven moeilijker geworden in plaats van makkelijker. Juist. Nós mira a consequência com a biriba Eva. En nu zien we de consequentie die op Eva is gekomen. Juist. A consequência estava da tá com Eva o com dolor lo é luz. Dolor de parto. En de consequentie voor Eva was dat ze nu een kind moest baren en die pijn zou moeten lijden daardoor. E Adam mesra traco sodor de sofrenta. En Adam moest heel hard gaan werken. Ja, dus consequência de outra palavra a bim para todos. Dus de consequentie is voor allebei gekomen. Ja, is door que não apone Deus na primeiro lugar cada Doordat ze allebei God niet op de eerste plaats hebben gesteld. Ok, dus e contrale hoor, se nós que tem matrimônio feliz, En nu gaan we kijken naar het tegenovergestelde. Als we een gelukkig Ja. huwelijk willen hebben. juist. Ok, dus todos me se usam na individualidade de forma correta. Moeten ze allebei hun individualiteit op de juiste manier gebruiken. Ok, agora nós chega back na Gênesis, mas nós visa hoje 3:16. En nu gaan we weer terug naar Genesis 3:16. Mas o Deus avisa Eva awo, ok, Want God heeft even gezegd, toch bo desejo lota pa bo esposo e lo manda riba bo. toch zal je verlangen voor jouw man zijn en hij zal de baas over jou zijn. Ok, agora aqui com nossa lesa agora tem. Herinner wat wij net hebben gelezen. Agora nós vai trazer para nós por compreender versículo aqui. Nu gaan we het bij elkaar brengen zodat we deze vers beter kunnen begrijpen. Juist. Pero esse wo, hecho wo Deus visa, lo manda riba bo. Maar het feit dat Jezus of God heeft gezegd, hij zal de baas zijn over jou. Esse no que men que hombre wo lo bei usa of een forma arbitrario, dictatorial riba moe. Wat is arbitrario? Of iets zoals tyrannie. Tyrannie. Eu não sei no holandês palavra, pero tyrannie tem outra palavra, um style. Tirano. Arbitra. Juist. Skip it. Ja, gebruik gewoon die AMLO. Tyrannie, dat is ook goed. Sí, pero si van por repetir ese nombre más. Ah, oké. Oké, lo que me avisa eigenlijk hoe je no por usa eigenlijk een forma tirano ribemoe. Oké, de man kan dus niet op een tyrannische manier omgaan met zijn vrouw. Zo Dios no quiere pa emoe tampoco give up su individualidad. Quella recibe que Want God wil ook niet dat de vrouw haar individualiteit kwijtraakt die hij aan haar heeft gegeven. Ja, is voor somba is zaak i doen een na een de amo, por ejemplo. En dat ze dat geeft aan de man. Oké, ja, is dat zo como cita aqui nan trove den testimonio para la iglesia. We gaan nu nog een stuk lezen uit Testimony for the Church. Oké, capítulo 42. Hoofdstuk 42. Ok, pero después de pecar de Eva, como estaba a primeira transgressão. Maar na de zonde van Eva, omdat dit de eerste zonde was, Senhor avise que Adam lo mese governar ribaje. heeft God gezegd dat Adam over haar moet regeren.
Juist, el hombre está sujeto a su esposo. Zij moet onderdanig zijn aan haar man. Y esa aquí estaba de parte de la maldición. En dit was onderdeel van de vloek. Den hopi caso en maldición ahasi e vida de mujer hopi penoso. In veel opzichten heeft deze vloek het leven van de vrouw heel pijnlijk gemaakt. Y su vida un carga. En haar leven werd een last. Ok, es superioridad, ¿sabes qué es importante? Es superioridad que Dios aduna. No sé qué es superioridad. No holandés. Superiority, yes. Sí, no holandés no sé. Ok, ja, dat is lagi in inglés. También la viva que también sigue les acento también por Sí. Superioriteit. Dat is bijna hetzelfde in het Nederlands, superioriteit. Oh, oké. Ok. Dus God has given man his. Dus de superioriteit dat God aan de man heeft gegeven, heeft hij misbruikt in zoveel manieren om zijn mannelijke macht, zeg maar, uit te voeren over de vrouw. Yes. Als ik het zo goed begrijp. Correcto. Que nos familia de hopi sentido ave caminda, in cierto caso e mujer no tiene nada visa. Zo zien wij in heel veel situaties dat de vrouw eigenlijk helemaal niks te zeggen heeft. Ja, este een mujer die maar die papia en die maar die decidi, te een musota decidi. De vrouw mag niks zeggen, ze mag niks beslissen, alleen de man mag alles beslissen. Que men prácticamente e mujer gewoon teji Spanje, you kushina que konai. Dus de vrouw is er in principe alleen maar om daar te zijn, om kinderen te krijgen en voor het huishouden en klaar. We zitten hopi in de hombo awe te kue, ik tekst nang aki, zakken dan voor je context. En heel veel mannen tegenwoordig gebruiken deze tekst helemaal buiten de context. Ok, e nós sabemos waka we no chiquito e tekst na a con Dios te mira e assunto aqui. En nu gaan we bekijken hoe God deze situaties of deze tekst bedoeld heeft. Ja, isso, so, waka te pone aqui, wat denk je vorme te pone? Kijk hoe God het stelt. Mulher que somete seu mês na ser dictar para sempre. Een vrouw die zich laat leiden, dus dat ze alles voor haar beslissen. Tem assunto na de mais chiquita vida doméstico. In de kleinste zaken wat het huishouden betreft. Com renunciar sua identidade. Die haar identiteit afwijst. Escucha bom ou? Nunca lotar de hopi utilidade of bendição do mundo. Mire? Nunca lotadi. Nunca lotar de hopi utilidade. En nota útil. Ze zou nooit echt nuttig zijn. Juist, of een bendição do mundo. Of een zegen zijn in de wereld. Juist, maar zo die kon en noting individualiteit. E hamba guli sua individualiteit. En waarom is dit? Omdat zij geen eigen identiteit heeft. Haar man heeft haar hele identiteit opgeslokt. Juist. Dus no porta um bendição Deus te bisa. Então, wat te sige bisa aqui? En God zegt, ze kan dan geen zegen zijn. Kijk wat hij verder zegt. Ela no contesta el propósito de Dios su exigencia. Existencia, sorry. Ze zal niet antwoord geven. Riba Dios su existencia? Sí, de Dios su existencia. Ze zal geen Dios, de su existencia. Yes. Depois bela se exemplo só. Si uno sabe, pues darle en inglés, me querer dando comprender. O vereador que está assim na chiquinha e não pode ser. En inglés.
Mensen who yield up her identity will never be of a much use or a blessing in the world and will not answer the purpose of God in her existence. En dan zal ze geen antwoord geven op de Purpose. Ja, proposito. het doel Doel. van God in haar bestaan. Ok, então significa esta simplesmente máquina para guiar a vontade e mente de outro. Ze is dan alleen maar een machine om Juist. geleid te worden door de gedachten van de ander. Deus dá a cada homem e mulher identidade, God heeft een man en een vrouw een eigen identiteit gegeven. individualidade. Eén individualiteit. Kunang me ser acto den temor de Deus para mes. Dat ze moeten handelen uit respect voor God. Van Voor zichzelf, juist. Laga esposa decidir que a prerrogativa de esposo para ter controle total de sua culpa. Prerogativo, zal ik eens eten. Let the wife decide that it is the husband's prerogative to have a full control of her body. Ja. Dus de vrouw kan bepalen of het de recht is van de man om haar hele lichaam onder controle te hebben. Juist. En dat is wat kinang langswe kinang. Moldear su mente para adaptar a su mes de tu respecto. En zodat ze haarzelf kan vormen in haar eigen aspect. En dat is dat correr bij mesmo canal com su mes. Kom? Correr bij mesmo canal com su mes. Ze moet in haar eigen pad blijven. Juist. Ok. En dat is dat entregar su individualidade. Ze geeft haar individualiteit over. Su identidade perde e te funciona com o de sua esposa, met een meng, com o de sua esposa. Ja, haar eigen identiteit verdwijnt en ze mengt met de identiteit van haar man. Juist. Dan je skip een paar parti, dan bij te bouw. Het bisa, het deshonra Deus door die toma e position passivo aqui. Ze doet oneer aan God door deze positie aan te nemen. Correcto, que men emue que mescla sua individualidade com o de seu esposo. Dus deze vrouw die haar individualiteit mengt met die van haar man, Het deshonra Deus. die doet God geen eer. Juist, não se para que tu deve ser humano estima. Daar hebben we ook over, daar hebben we ook bij stilgestaan, broeders en Corbon, zusters. het toma mais lugar que gente mulher mais bem vítima ou Picasso. Vaak is wel de vrouw de slachtoffer. Ok, in veel tinde. gevallen. Juist, op je também no saco de een certa cultura não, of religião não, nós também receita bem de lande opi. We zien dat ook vaak in bepaalde culturen en bepaalde religies dat veel voorkomt. Juist, e timbe hasta entre nós também tinha coi. En zelfs ook tussen ons zien we dat soms gebeuren. Juist, maar mire, não tem religião moslim que conhece. Timbe so de nós também. Het gebeurt niet alleen maar in de moslim geloof, overtuiging, maar ook tussen ons. Ja, is que men die emuerta perde sua individualidade, dengue caso aqui sua identidade. Deze vrouw verliest in dit geval haar individualiteit en haar persoonlijkheid. Juist, e não pode desonrar Deus. E não por honrar Deus, me avisa. En daarmee kan ze God niet eren. Juist. Ok, pero het kon de vice-versa também. Maar dat geldt ook omgekeerd, dus voor de man ook. Ok, cara bom, nós que tu vai na mesa de pão, estudando a doutrina, como não tá? We zijn nog steeds bij de tafel of broodtafel om dit stuk te bestuderen. Agora, é qual que tá roupa sério, meu irmão, estima. En mijn geliefde broeders en zusters, dit is heel serieus. Você imaginava e homem
muri ding e condition. Want stel je voor dat deze man sterft in deze conditie. Kuta hasi su esposa solamente un machine. Die zijn vrouw eigenlijk alleen maar als machine gebruikt. Juist, dus e amber ku muri de condition e conte muri. Salva of perdi. Dus de man die in deze conditie komt te sterven, gaat hij dan verloren of is hij dan gered? Dus awes voor ora Dios te visa, emu weten deshonra a Dios. Vanaf het moment dat God zegt dat de vrouw hem niet, geen eer geeft, Ya no sacaba quanto ortinco en de hombre. dan Quasi weten coi. we eigenlijk al hoe laat het is voor die man. Pero emu weet tambe dori permiti e hombre a se saki. Maar ook voor de vrouw die toestaat dat deze man dat haar aandoet. E tambe te ayuda e hombre am tambe vai perdide e caso aqui. Zij is ook schuldig aan dat haar man verloren gaat in deze situatie. Juist, te pesemes e les nang de seminario aqui to wopi importante. En daarom zijn de lessen uit deze seminar zo belangrijk. Juist. Oké, dus ting wopi en de moe e tambe en de hombre te passando ding e caso nang aqui. Dus zoals we weten zijn er heel veel mannen en heel veel vrouwen die hierin lijden. Ok, lo vou apuntar mi out, pero Steven, como me tengo acto assim aceita mi caso venoche? En je kan misschien aan mij vragen, Steven, maar wat moet ik dan doen als ik me in zo'n situatie bevind? Me tengo lanta contra e hombre aqui começa a gritar em casa. Dat ik opsta, moet ik mezelf oprijzen tegen deze man en begin te schreeuwen in huis? Reclamar mi individualidade back? Mijn eigen individualiteit weer terugwinnen? Dat zie je nog dat zie je. Nee, zo doen we dat niet. Dus het is más problemen wat ik omrouwen curva. Want zo koop je eigenlijk nog meer problemen voor jezelf. Na primeiro lugar nós me assim Kiko, riba essa aqui cerca Deus de oração. In de eerste plaats, wat moeten wij doen? Deze situatie brengen aan God in gebed. Porque Deus está todo poderoso, amen? Want God is almachtig, amen? E tem poder para transformar o coração de gente. Hij heeft de macht om iemands hart te veranderen, transformeren. Juist, het tem poder para transformar esposo e esposa. Hij heeft de macht om de echtgenoot en de echtgenote te transformeren. Juist, então abo também que está passando dessa aqui, banho sabe noite o de desonrar a Deus. En jij die misschien jezelf bevindt in deze situatie, hebt kunnen zien dat je God niet eert door dit toe te staan. E banho sabe noite go na primeiro lugar wat pertencer a Cristo. En je hebt ook vanavond geleerd dat op de eerste plaats je Jezus toebehoort. Juist, e wat doen lo que te pertencer a Deus na boa esposo of na boa esposa. En als je geeft wat eigenlijk jou toebehoort aan je man of aan je vrouw. E de caso aqui ba peca contra Deus. In dit geval heb je gezondigd tegen Juist. God. Dus lo botingo puntra Deus de oração, se te meditar e visita com o versículo na aqui. En terwijl je mediteert over deze versen die we hebben gelezen, dan vraag je aan God. Juist, we te pedir Deus abre oportunidade para o papia que o casar enquanto Deus aqui. Je vraagt dan aan God om een mogelijkheid te openen, zodat je met je man of met je vrouw hierover kan praten. Correcto, dus Deus também abre oportunidade, we so wat humilde, we obedecer a Deus. God gaat dan de mogelijkheid voorbereiden, zodat je hem kan gehoorzamen zoals je dat zou willen. Juist, oké? Dus sowieso si gente no que tende, het queda of het bij usa geweld contra wo. En als die persoon dan niet wil luisteren, dan gaat hij misschien geweld gebruiken tegen je. Sim, ora de bir outro assunto trove. Dan wordt het weer een andere zaak. Você ora bueno, porque de ding is situação é. Senão vai ter que dar desonrar a Deus. Want dan kan je niet in die situatie blijven, want dan eer je God ook niet. Ok, pero bom rato miro man Argenis, primeiro Reinan 3:4. Bom wa com Deus te back nos op se nos para Cristo. Ok? Probeer je nou, Quanto?
Primeiro rei nang Ges 3 versículo 4. We gaan kijken naar 1 Koningen, hoofdstuk 13, vers 14. Ok, Vier. 4. Juist. Dus Vier, die kon, yes. juist. Die kon nos mesesa quem te sungu nos sirvi. We moeten weten wie we eigenlijk dienen. So também nós queremos algo Deus, não tem um Deus já de dinheiro de tua eternidade. Want soms denken wij dat de God die wij dienen niet dezelfde God is van gisteren en van morgen en van alle eeuwigheden. Ora nós para Cristo, Ele para nós, Ele defende nós. Als wij blijven staan voor Christus, dan zal Christus ook voor ons blijven staan. Hij Oké. zal voor ons vechten. Lago nós vá com Deus a defender seu servidor de casque. Lago nós coi. Laten we kijken wat God heeft gedaan voor zijn dienaar. Que Primeiro passa? rei nang Ges 3, 4. Juist, ja. Ok. Agora sucede que o rei atende a palavra de homem de Deus, que ela exclama contra o altar na Betel. Jeroboam a extender sua mão fora do altar, visando Garé. Mas sua mão que ela extender contra a seca, assim que não por a levar mais. Juist, juist. Mas mira que passa. Ora que o rei aí se man contra o profeta de Deus. Que Heb je passa? gezien wat er gebeurd is met de arm van de koning die zijn handen heeft opgerezen tegen de dienaar van God? Wat is Ele- er gebeurd? Sua manga vira seco. De outra palavra, por mover mais, por usar mais. Zijn hand droogde uit. Hij kon die hand niet meer gebruiken. Juist, nós mesmo para nos fé a noite, meu irmão, estima. En daarom moeten wij blijven staan voor ons geloof, broeders en zusters. Deus lo para nós também. Tanto homem, tanto mulher. Não tem medo. God zal dat ook voor ons doen, dus wees niet bang. Voor man en vrouw, God zal voor ons staan. Aunque você tem medo, confia em Deus. Ook al ben je bang, vertrouw toch op God. Diz o Senhor, me que obedecebo whatever it takes. Zeg tegen God, God, ik wil jou gehoorzamen wat er ook gebeurt. Ok, Colossenses 3:18. Você tem, meu irmão? Dale para nós. Colossenzen 3:18 gaan we nu lezen. Vamos aqui te visa. Laten we kijken wat het zegt. Certo, dia. Dale no meta de screen. Colossenses 3. Colossenses 3:18. Yes, e just me ver. Ok. Esposa não, seja sumiso na bolso, esposo não. Maneira da paz tem Senhor. Esposo não, estima bolso, esposa não, e não seja amargar contra não. Amém. Amen. Ok. Dus esposa não, mas está sumiso na quem? Não esposa. Vrouwen, Esposa. Sim. Sim, sim. Broentido, maar tiene vos stem. Ok. dus de vrouw moet onderdanig zijn aan haar man. Juist, correcto. Pero wat que texto te sigue bisa? Maar kijk wat de tekst verder zegt. Manera de paz tem Senhor. Zoals het gepast is in de Heer. Esposa não estima você esposa, que men estima não. Echtgenoot, houd van jouw echtgenote. Houd Nou, van haar. Juist, não seja amargar, não seja arbitrar, não seja tirano eigenlijk. Ah? Wees niet bitter, wees niet tyrannisch tegen haar. Juist, que men de outra palavra, emo weet tenho someter tanto tem que esposa te com? Someter na Cristo. Dus de echtgenote moet onderdanig zijn aan haar man als de man onderdanig is aan Jezus. Maneira da paz, et um lá em poner assim que ajuda a lo que tata de vision, de verdade? Ik stel het zo, de zoon doet wat de vader zegt. Klopt dat? Yes, correcto. Se nós escolhemos esposo, ah, mas está sumiso na Cristo, En dan pakken we het zo, de echtgenoot moet onderdanig zijn aan Christus. e mesmo com esposa, maneira da paz de Cristo, mas esposo, sumiso na seu esposo. En
De echtgenote moet net zoals als het gepast is in Christus, moet zij onderdanig zijn aan haar echtgenoot. Ok, agora nós vamos ver Hechos 4, 18, 19. En nu gaan wij kijken naar Handelingen 4, 18 en 19. Yes, que bisa. Hechos, sim. Olha bisa, aqui não que take over de individualidade de apóstolo, aqui na bisa não. Wat hebben de discipelen of de apostelen hierover gezegd? Ok, Hechos 4, 18, 19. Handelingen 4, 18 en 19. E ora nang a manda yamanang, nang a ordena nang pa de nenhuma maneira no papia ni sim de nome de Jesus. A Pedro e Juan contestai a bisa nang, boso juzga se está correto de vista de Deus, para escuchar na boso, mas com a Deus. Juist. Que Mandy, nós mister obedecer Deus também, mas net assim que depois, mas correndo, de verdade? Dus wij moeten, net als de Bijbelvers zegt, God gehoorzamen meer dan de mens. Juist. Se nós mensagem lá em Waka que não se impede coisa aqui. E de visa, e pergunta a que ser contra a maioria bia. Deze vraag is heel vaak gesteld. Esposa lo porta in su mes voluntad? Kan een echtgenote haar eigen wil hebben? Well, hermano, wij weten in Adventist Home. De zuster White zegt in Adventist Home. Que a Bíblia diz claramente que o esposo da cabeça de família. Dat de Bijbel duidelijk zegt dat de echtgenoot het hoofd is van het huishouden. Juist, esposa não somete vosomes na vosomes esposo. En de echtgenote moet dan onderdanig zijn aan haar eigen echtgenoot. Oké, wat kijk hermano vai dizer que aqui não? En kijk wat zuster White verder zegt. Si el mandato aqui termina aqui. Als deze sim. Als het hier stopt. Ja. Als het gebod, ja dankjewel. Als het gebod hier stopt of ophoudt. Ja, nós verbisa que a posição de esposa não está inviável. Sim. Dan is de relatie. Não, a posição de esposa não está inviável. Dan is de positie van de vrouw niet iets om te benijden. Ja, isso é desejável. Não é que tem uma esposa aí. Dan wil geen vrouw eigenlijk een echtgenote zijn. Sim, mas é não tem vontade, não é verdade? Em temas. Want je hebt geen eigen identiteit, je hebt geen eigen wil. Juist. Het is een positie hopi duro e hopi difícil de hopi caso. Het is een hele moeilijke en ingewikkelde positie in veel opzichten. Ja, het is een lota melhor se estava in menos matrimonio, claro. En het zou beter zijn om dan minder huwelijken te hebben. Ja, is pas ook. Wat ik keer wat ik goza douche die bebida bij Amsterdam, bij Cairo, bij shop. Want denk je bent aan het genieten van je leven, je gaat overal naartoe wat je wilt, naar Amsterdam, ergens anders om te shoppen. Agora vou ter casa para se bebida amarga. Vou ter melhor in casa. En nu ga je trouwen en dan heb je een betere leven. Dan kan je net zo goed niet gaan trouwen. Ja, is je esposa te wezen, bom te salve. Kira kaas. Dan zegt je echtgenoot, ja, je gaat vandaag niet uit huis, je blijft hier. Kay sinta. Blijf zitten hier. Bij la papaya. Ga de kleren wassen. Bij cucina. Ga koken. Bij drumewo. En nu ga slapen. Landariva. Opstaan. Kay sinta. Ga hier zitten. Também qualquer een PlayStation, een joystick het is inki, assim dat komt er mooi. Net alsof de PlayStation aan het spelen is met zijn joystick. Pero het is een hoopie esposa aan te para, net ne palavra nan. En heel veel echtgenoten blijven staan op de woorden. Nou, dat is de tekst aqui. Esposa nan
someten nang mes. Punto. En ik lees alleen deze tekst. Echtgenoten, wees onderdanig. Juist. Punt. Pero, hermano, hay que visa. Pero, Maar, Sister White zegt verder, maar nos lo lesa e conclusión de e mesmo mandato kuta manera ta paz den Señor. Maar we lezen verder in het gebod zoals het gepast is in de Heer. Ok, me que era noche e dama nante gusta e studio aqui. Ik denk dat de dames deze studie vanavond heel fijn vinden. Pastor de dice, por fin Cristo ta para minha noche. Want ze zeggen, eindelijk staat Jezus voor mij vandaag. Pero sempre Jesus para pa muenan. Se estima nang. Maar Jezus heeft altijd gestaan voor de vrouwen. Numa nossa casa e nós não tava te aqui com Deus te exigir de nós. Maar we zijn getrouwd en we wisten niet wat God van ons verwacht. Pero ave noche basa. Maar vanavond weet je het. E ave noche bo pareja também está se eta exercendo essa aqui contra vo. En je partner heeft nu ook ingezien als hij of zij dit tegen jou doet. Ja, isso aqui tá pas hopi bem nos ta wak, marca de beste, cultura de pediconai. En vaak kijken we naar het merk van het beest en dat soort dingen. Quer saco nos lá em seio de Deus. En we denken dat we de zegen van God zullen ontvangen. Logo nos ta dempica sinsa. Terwijl we misschien in zonde leven zonder dat we het weten. Juist, we zeggen ave noche Deus te sperta cada um de nós. Daarom is Jezus ons nu aan het waarschuwen. Juist, we moeten bij kwe, nos na bij largo, moeten kwe dos pari pida koma pa no rond af. We gaan nog een paar punten bekijken, zodat we kunnen afronden. Juist, nou sobrano so deal con de een outra ocasião. En de rest doen we dan in een andere studie. Ok, wat que saque hoor, te visa sin aqui. Deus te... We gaan naar het volgende kijken. Ja, Deus está exigindo e esposa mestre mantener e temor e glória de Deus sempre delante de. Ok. Eu bem diga mais grande. Chuche. Eu não tinha mais, ja, misschien echt. Ok, wat daarmee is je maar grande. O quartier é mais cortico para mim, por verdade, mais fácil. Sim, no problem. Você vai dar mais horas aqui, babo aqui. Você coe inglês, papimento à parte. Die keer zien wat een maas overzichtelijk Pablo vertalen. Oké, ja. Bueno. Oké, ja, teki, grande. Juist, que men Dios te exigir, o sea, no se dice acaba, es sumisión totalmente ser así solamente en el Señor Jesucristo. De overgave moet, de totale overgave moet alleen naar Jezus Christus gedaan worden. Dus we moeten ons alleen maar totaal overgeven aan Jezus Christus. Juist. Kende a cumprir com su messi como su messi para el prijs infinito de su vida. Die haar eigenlijk voor zichzelf heeft gekocht met een prijs van zijn eeuwige leven. Juist. Dios te dona e consciência que no por violar sin haya castigo. Dios te dona una conciencia. ¿Poner en inglés? No, poner en papiermento. Oké. God heeft haar een geweten gegeven. Dus God heeft haar een geweten gegeven zodat ze niet dit kan doen zonder straf te krijgen hiervoor. Yes. Laat me just bula pide. Yes, laat me bula bij een parte cora. Ta error de imaginar que com devoción ciego mostrarse exactamente lo que su esposo te dice dentro cos.
Het is verkeerd om je voor te stellen dat een blindelingse overgave om te doen, of om precies te doen wat haar man zegt dat ze in het leven, wat haar man zegt dat zij moet doen. Juist, você te bisa dentro. Ora es saco haciendo ese elo adain su cuerpo y su espíritu. Terwijl ze weet dat als ze dat aan het doen is, dat ze haar eigen lichaam en geest verpest. Juist, com a ser rescatar voor de esclavitud de Satanás. Die eigenlijk gered is van slavernij door Satan. Tem dat mais alto que o esposo para com esposa. Er is eentje die hoger staat dan de echtgenoot voor zijn echtgenote. Está su redentor. Het is haar redder. E su submissão na su esposo En haar onderdanigheid aan haar man deve ser entregar maneira Deus a ordenar. moet gegeven worden zoals God dat heeft geboden. Maneira da paz den Senhor. Bonita. Zoals het gepast is in de Heer. Juist. Maar ik kon ik dat maasje bonita mesmo, irmão, estima. Het is ontzettend mooi. Wat ik hoor het tekst ook dat we in Matthew 22, 21. Weet je de tekst nog wat we hebben gelezen in Matthäus 18? Sorry, 22, 21. Het is para doen aan Dios lo que te pede. ¿Sí? Matthäus 21, vers 22? 21. 22, Oh, Matthäus vers 21, 21. Ja. vers. Ja. Ja, eso se va a decir, pero este dice nos doen a Dios lo que está de Dios y doen a César lo que está de César. ¿De verdad? We gaan het niet lezen, maar het zegt dat je aan God moet geven wat God toebehoort en aan Caesar wat Caesar toebehoort. Que de otra palabra, tan tengo lo cual que esposo te visa, Dus met andere woorden, terwijl wat de man zegt, te paz, te klop of te ding e obediência de Dios, past of klopt naar de gehoorzaamheid van God, e moe por someter, of moe me se someter. dan moet de vrouw onderdanig zijn aan haar man. Pues te aceita lo cual a palavra de Dios te visa. Want dat is wat het woord van God zegt. Pero si lo que hombre te visa, te vai contra, te viola a consciência de ene moe, te vai contra a vontade de Deus, e se moe tengo visa, no. Maar als wat de man zegt dus tegenovergestelde is aan wat God heeft geboden, wat God heeft gezegd, en dat haar eigen geweten tegen haar eigen geweten ingaat, dan moet ze niet onderdanig zijn aan haar man. Dus laat me repetir zo meteen bij clausura. Ik ga dit even herhalen, want we gaan afronden. Damas nang somete, Bijbel wist ook op 10 die somete. Dames, de Bijbel zegt je moet onderdanig zijn. Dan tengo esposa te somete na Cristo. Esposo te somete na Cristo. Zolang je man onderdanig is aan God. Oké, dus het tiende moe die masker om te somete of no, nang no te somete. Want het gebeurt vaak dat ook al is een man onderdanig aan God, dan wil de vrouw alsnog niet onderdanig zijn aan haar man. En teorie tambe e moe tambe te contrali di scritture ki nang teorie. En dan is de vrouw ook niet volgens het woord aan het leven. Oké, laten we zeggen, dit is een party chiki, de party hele kinang. We gaan alleen nog één stukje lezen. Het bisa nang te pone, dus e hombre que te interpretar texto malo, y te aplique malo. De man die dus het woord verkeerd interpreteert. Het bisa nang te pone nang esposa de un posición contrario na escritura. Contrario na escritura. Zij zetten hun vrouw in een positie wat tegenover is van wat de Heilige Schriften zegt. Interpretando escritura de forma aqui. Door het geschrift op deze manier te interpreteren. Oké.
não te violar o desenho de instituição matrimonial. Verbreken ze de zegel van het heilige huwelijk. Não se mirele? Não se mirele, não? Dus de quadro aqui tem hoop parte mais, we não vai den tour, pero é bom para nós Er is nog compreender. heel veel meer, maar we gaan niet alles Juist. doornemen. Ok, lá me diz esse saque para nós comendo ambulância e moenança para nós botar balança. Ik ga dit nog even lezen, zodat de vrouwen en de mannen een goede balans mogen hebben. Ok, e gente moe se lese cita aqui, den testimonies on sexual behavior, adultery and divorce. E te bisa, maneto para escrever. E te bisa, nós moe na me se cargo Deus apone nos sujeto na nosso esposo. Wij als vrouwen moeten onthouden dat God ons heeft geplaatst onder de leiding van onze mannen, dus de echtgenoot. Ora bom, essa aqui não tá amita bisa dama, no rabia comi, no tira amigo piedra, mas tá cita e Bijbel de bisa. Dames, denk eraan, ik zeg dit niet uit mezelf, dus gooi geen stenen naar mij, maar dit is wat Ellen White En van de God Bijbel. geïnspireerd heeft gekregen. Bijbel dame de bisa, want Ellen White zo, Bijbel de bisa. De Bijbel zegt het ook, dus niet alleen de zuster White, maar ook de Bijbel zegt. Maar mira conduce tá que men Deus te botando balança, pessoal, oi, mas mira den chat, o ene bisa, esse word se como ursi. Ja, zie je hoe mooi het is? Want ik heb in de chat gezien dat iemand heeft geschreven, het moet wel in liefde gebeuren. inderdaad. Juist, esse so de den amor, logicamente em popai outro. Ja, het moet inderdaad in liefde gebeuren. Het kan ook niet anders. Ok, mita termina het cita aqui, anto acaba ler Efésios na 5 miro margenis, anto inano se vai ser. Oké, ik lees deze stukje nog even en dan gaan we Efesiërs hoofdstuk 5 lezen en dan gaan we afsluiten. Ok, eta bisa, eta e cabeça damana, esposo ta e cabeça. De man is het hoofd E nos juicio, en onze eigen recht, of punto de vista e razonamento, ons eigen ja, juicio, visie e juicio da, direito, juist, judgment. En eu nos pensamento, ons eigen oordeel, ja? Juist, Heb je correct. eerder dos palavras aan tata? e nos juicio e punto de vista e razonamento. Oké, onze eigen oordeel, onze uitzichtpunt en onze denkwijze. Escucha bom, damanan. Goed luisteren, dames. E meester tá de acordo com o DJ, se é possível. Het moet in overeenstemming zijn met die van hem. Se não te sina, Als dat niet zo is, é preferência segundo a palavra de Deus, gaat de preferentie. ja, voorstel of Minha bobi me ja, preferência. Não, mas Bom, ja. ok. E de bisa, Ja? sim, Sim. Voorkeur toch? ja, não te quero, Voorkeur, ja, dankjewel. juist. Tremendo, Die Hiroman. nota fina is voorkeur. Als Nederlands. het niet zo is, moet de voorkeur in Gods woord gegeven worden. Juist, e de bisa, segundo a palavra de Deus, a ser do nana e esposo. Oh, sorry. Als dat niet zo is, moet het voorkeur in Gods woord gegeven worden aan de man. Caminha e nota assunto de consciência. Waar het niet een zaak is van geweten. Nós me se someter na e cabeça. Dan moeten wij onderdanig zijn aan de hoofd. Dus Juist. aan de man. Correto. Mesmo conosco com Hechos nan 4. E ora? En we gaan Efesiërs 4 lezen. Não, você vai ler. Mesmo conosco com e ora? Oh. Zoals wij in Efesiërs 4 hebben gelezen. Sorry. Hechos. Sorry, Hechos. Nós lê. Excuses, handelingen. We hebben Juist. handelingen 4 gelezen. Caminha de visão, nós me se obedecer Deus mais coende. Waar het zegt, wij moeten God
meer gehoorzamen dan. Beso wak na no pora obedecer nang, beso ta violar ng pensamento, ng conscientie. Want we kunnen niet. Nang, e discipelen aan no pora a someter na nang. Oké, de discipelen of de apostelen konden niet onderdanig zijn aan mensen. Beso nang kera stop nang di predica Cristo. Want zij wilden dat de apostelen stopten met het prediken van Christus. Então se sina no pora abseta. En dat konden zij natuurlijk niet accepteren. Pero si estaba algo outro que ta paz que palavra de Deus, não por a someter. Como divisa. Maar als het gepast was in God of in het woord van God, dan hadden ze wel onderdanig kunnen zijn. Ja, es que men Deus su forma que linka matrimonio de outro ta mais bonita mesmo. Oké. Dus de vorm waarop God de huwelijk in elkaar heeft gezet is ontzettend mooi. Oké, miro maar Genesis, leesele Efesios 5 para nós terminar 22 tegen 25. Nós kwete com 25 um rato. We gaan lezen Efeziërs hoofdstuk 5 vers 22 tot en met 25. Okay. Esposa nang seja sumiso na boso mes esposo. Yep. Maneira na Senhor. Para sombra esposo ta cabeça de esposa, mescos com Cristo também ta cabeça de igreja. Juist. E mes sendo salvador de culpa. Mas mescos com a igreja ta sumiso na Cristo, assim também esposa nang mestre ta sumiso na nang esposo den turcos. Esposo nang estima vosso esposa. Mescos com Cristo também estima a igreja e a entregar su mes pe. Amen. Então, agora Genesis, den essa aqui com Deus que para o esposo apresentar sua esposa na Cristo. Versículo 26. Com Deus que para si. Para santificar, es decir, para Cristo santifique, depois de a purificar, para meio de lavamento de água com a palavra. E 27. Para apresentar su mes, para apresentar na su mes a igreja dentro sua glória, sem mancha, nem ploi, nem nada parecido, mas para a porta santo e sem culpa. Amém. Amen. Assim a esposa não também, mestre estima na esposa, maneira na mes curva. E sunco te estima sua esposa, te estima su mes. Amém? Percebe noite, para nós clausurar aqui na não, me quer nós botar balança a noite, com Deus que é felicidade em cada matrimônio. E nós mira a noite, com a esposa que te bota druk. Sorry. Vou papia? Está de mute? Zet de mute, Renis. Oh ja, Tradutora cai de mute aqui, né? De final aqui. Sim, ja. Ok. Ok, vou papia? Ok, yes, ok. Laat me recorder bij me avisa. Ok, nós bij clausura. We gaan afronden. Nós põe balans, a palavra de Deus moet balans à noite. Het woord van God heeft vanavond een balans gelegd. Tanto para o homem, tanto para a mulher. Zowel voor de man als voor de vrouw. O matrimônio, mané Deus atrai, está perfeito. Het huwelijk zoals God het heeft opgesteld is perfect. Tanto o homem e a mulher está em obediência com Deus. Als de vrouw als de man moet in gehoorzaamheid zijn aan God. O homem está cabeça, a mulher está sua ajuda do dono. Está someter na cabeça. De man is het hoofd en zijn vrouw is zijn helper en samen zij is dan onderdanig aan haar man. Então o homem te estima, mas estima sua esposa, ja, para apresentar na Cristo de tempo final, enfim. En de man moet van zijn vrouw houden, zodat hij haar kan presenteren aan God.
sin mancha, sin ploy, sin nada parecido. Zonder vlek, zonder rimpel of iets wat daarop lijkt. E po bisa, Senhor, te saki te muwe kubanami, ma cuide ateleki, Senhor. En dan kan hij zeggen, Heere God, dit is de vrouw die u mij gegeven heeft. Ik heb goed voor haar gezorgd. Dit is haar. Juist. Ma trece, ma cuide, maneira vaso, flor delicado, meneer Pablo de Visa. Ik geef het u haar terug, want ik heb goed voor haar gezorgd als een bijzondere bloem of een vaas. Je mulher te visa, Senhor, mas somete na hamber maneira te pas den Senhor. En de vrouw kan dan zeggen, Heere God, ik ben onderdanig geweest aan mijn man, zoals het gepast was in de Heer. Amen. Você vê noite que palavra na aqui nos que clausura. En met deze woorden willen we vanavond afsluiten. E nós que vai reza a noite para damas e caballeros não. En we willen voor de dames en voor de heren bidden vanavond. Esposo e esposa não. Mannen en vrouwen. Para Deus por ajuda nós se acaso nós estava data den desacordo que a palavra de Deus a noite. Zodat God ons kan helpen voor het geval wij tegen het woord van God in zijn gegaan. E com nossa peca contra Deus, den caso aqui. En dat wij hebben gezondigd tegen God in deze zaak. A noite, miro Margenis batei. Broeder Argenis, vanavond. Hou por apresentar mulher, homem e mulher, esposo e esposa, damas e caballeros delante do Senhor. Amen. Kan je dames en vrouwen weer voor God brengen vanavond in gebed? Relaja nossa reverente. Als we eerbiedig zijn en we gaan bidden. Amante Tata Celestial, que tu mora en altura en el cielo. Liefdevolle Vader die in de hemelen zijt. Dank je, oh Dios, per noche. Dank u, Heere God, voor deze avond. Dank je, Kwaba, si possible, oh Dios, como palabra guardo presentar. Dank u wel dat u het mogelijk heeft gemaakt dat uw woord gepresenteerd mag worden vandaag. Y Kwaba noche, boa bole mostrar cada de nós, homem e mulher, nos acción de Cristo. Dat u ons heeft laten zien, man en vrouw, onze acties in Christus. Boa mostrar cada de nós, nos llamada de Cristo. Amen. U heeft ons allemaal laten zien onze roeping in Christus. Boa mostrar nos propósito de Cristo. U heeft ons onze doel in Christus laten zien. Amen. Y a noche, oh Dios, nos te reconocer que den hopi coscu nos notaba tasano sa peca contra bo. Amen. En we hebben vanavond ingezien, Vader, dat wij in veel dingen die we niet wisten, gezondigd hebben tegen u. Tanto hombre, oh Dios, qua abusa de mandato divino. Zowel de man die misbruik heeft gemaakt van een heilige gebod. Y también mujer que notaba tasa mejor que a someter na algo contra bo voluntad, oh Dios. En ook de vrouw die niet beter wist, onderdanig is geweest en ook zo tegen uw woord is ingegaan. Y a noche basi nos consciente ribesa que nan pese nos está acercado al trono de gracia. En vanavond hebt u ons daarvan bewust gemaakt en daarom komen wij tot uw troon. Para primer lugar nos pedimos perdonarnos y limpiarnos, oh Dios. En dat vanavond vragen wij u om ons te vergeven en ons te reinigen, Heere God. Y a noche, oh Dios, mi oración está especialmente para persona, ser bonita como crea. En vanavond is mijn gebed voor de mooie persoon die u heeft geschapen. Ute ser gente mujer, oh Tata. Dat de vrouw is, Heere God. Pabomang, oh Dios Altísimo, por guardo extender riba cada ser mujer riba mundo aquí. Dat uw hand uitgestrekt mag worden, Heere God, over alle vrouwen die op deze wereld zijn. Laga pa cada mujer riba mundo aquí, oh Dios, de qua cultura kunanta encontrando na mes actualmente. Laat dat elke vrouw over deze hele wereld, in welke cultuur ze ook zich mogen bevinden op dit moment.
por reconocer quién nanta ribe mundeki. Amen. Dat ze mogen herkennen wie ze zijn in deze wereld. Panang por mira, oh Dios, kunanta parte de bo creación. Amen. Dat ze mogen inzien, o God, dat zij onderdeel zijn van uw schepping. Boa crea emue, oh Dios, die repchi die ehomber. Je hebt, o God, de vrouw geschapen uit een rib van de man. Y boa mostra claramente, oh Dios, que mujer tem unificação especial de vida de homem. En u heeft laten zien dat de vrouw een speciale plek of plaats heeft in het leven van de man. Laga cada mulher, oh Deus, vinha na sano juízo de compreender nan a propósito do mundo aqui. Laat dat elke vrouw zich bewust mag worden van hun speciale plek in deze wereld. Panang no mira kunanta bouw die homem supia. Dat ze niet inzien dat ze niet onder de voeten van de man terechtkomen. Ni tampouco kunanta riba cabeça die homem. En ook niet dat ze boven de man staan. Sino kunang mesita sumiso na homem conforme bom mandato. Maar dat zij onderdanig mogen zijn aan hun man volgens uw woord. De maneira que ta paz de Cristo Jesus. Amen. En volgens de manier dat gepast is in Jezus Christus. E laga cada homem também, oh Deus, En laat dat elke man, o God, por mira que em verdade boa crea e ser mulher aqui para unificação especial de vida de homem. Amen. dat deze mannen kunnen inzien dat u deze prachtige vrouw heeft geschapen om een speciale plek in hun leven te hebben. Para nós como ser homem normal usar e mandato bíblico. Dat wij als mannen niet het Bijbelse gebod mogen overtreden. Permite-me, oh Deus, pedir para oportunar nós de bom amor. Sta mij toe, o Heer, om te vragen om van uw liefde te ontvangen. Sem bom amor, oh Deus, nós não postima e ser em mulher. Zonder uw liefde kunnen wij niet van de vrouwen houden. Mas o boa bisa é homem estima e mulher maneira Cristo estima a igreja. Want u hebt tegen de mannen gezegd om van de vrouwen te houden zoals u van uw kerk heeft gehouden. Por donar cada homem, inclusive mim mesmo, oh Deus, que não estima e mulher maneira bastima boa igreja. Amen. Vergeef elke man, vader, inclusief mijzelf, die niet van de vrouw heeft gehouden zoals u van uw kerk heeft gehouden. Pero de ave para dilante, oh Deus, depositar e amor agape que de nos coração. Maar vanaf nu, Heere God, dat u deze agape-liefde in onze harten mag storten. Assim que nós estima boa criação, oh Deus. Zodat we van uw schepping mogen houden, Heer. Bendicionar cada mulher e plataforma aqui. Tegen elke vrouw die hier aanwezig is. Cada jovem, cada adulto e cada anciana. Elke jongere, elke volwassene, elke oudere. Cubo man guardo extender e banan e ajudanan em qualquer necessidade que não tem atualmente. Dat uw hand gestrekt mag worden over hun en dat u hun mag helpen in elke situatie waar ze zich in mogen bevinden. Laga panang por sinti bo presença e bo paz que te abraça nang, oh Deus. Laat dat zij uw aanwezigheid en uw vrede mogen ervaren die hun omarmt, Heer. Cada alleenstaande moeder, bendicionar nang, oh Deus. Tegen elk alleenstaande moeder, o Heere God. Cada que te den processo para divórcio. Elk persoon die misschien in het midden van scheiding zit, Heere. Restaurar essa quinanta. Herstel dit, Heere God. E nós te pedimos também, oh Deus, para cada viúva. En we vragen u ook, Heere God, voor elke weduwe. Para o paz para governar nang coração e nang sinti que Cristo Jesus está junto com nós. Amen. Dat uw vrede in hun harten gevuld mag worden en dat ze mogen voelen dat u bij ze bent. Dank je, oh Deus, para ser em mulher. Dank u, Heere God, voor de vrouw. Bendicionar nang grandemente. Tegen hun rijkelijk. Nós te pedimos nang aqui de nome de Cristo Jesus.
Want dit alles vragen wij in de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. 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 Dankie, Miro Argenis, per oração. Bedankt broeder Argenis voor het gebed. E nós te passa para Jennifer Beck, e palavra. En we gaan weer terug naar Jennifer. Eu quero agradecer, brother Steven, por tremendo parte hoje noite. Ik wil de broeder Steven nogmaals bedanken voor deze geweldige onderdeel van vanavond. Ik wil mijn zus Eliane ook bedanken dat ze ondanks alles gerend heeft naar huis om om ons te kunnen helpen op het laatste moment. Ik llama mi hermano también. Danke por sus esfuerzo por el caso por tradução. Eu quero agradecer brother Argenis também, sua tremenda oração. Ik wil ook broeder Argenis bedanken voor zijn geweldige gebed. Prometo nos passa de canto Voordat wij special. dan overgaan. Nos irmão Biola lo vai cantar special hoje noite para nós. Zal onze zuster Biola een lied ten gehore brengen. Hermana? Oh ja, ik moet die mic open doen. Ja, hermana Pobia hoor. Hermana Bula. Ja, maar nami un seconde. Oké, le passa gauw. Depois de canto com a hermana Biola, nós te passa para parte de pergunta. Para nós por ser com uma palavra de oração. Para a hermana que prepara essa oração, que a hermana porta cá, e preparar para o momento aqui. Hermana Biola? Ja, midday. Ok. Dal vai no. Ja. My Father is omnipotent, and that I can't deny. A God of mighty miracles is written in the sky. It took a miracle to put the stars in place. It took a miracle to hang the world in space. But when he saved my soul, cleansed and made me whole, it took a miracle of love and grace. Though here his glory has been shown, we still can't fully see the wonders of his mighty words to make eternity. It took
to put the stars in place. It took a miracle to hang the world in space. But when he saved my soul, cleansed and made me whole, it took a miracle of love and grace. The Bible tells us of his power and wisdom all way through. And every little bird and flowers are testimonies too. It took a miracle to put the stars in place. It took a miracle to hang the world in space. But when he saved my soul, cleansed and made me whole, it took a miracle of love and grace. Amen. Amen. Amen, amen, hermana. Dank je pa e bonita, bonita, special Chris. It took a miracle to put a star in place. Yahweh nochi, cada henemue, por sintinang star. Volgens Brother Stevens su predicatie. Nós vamos passar rapidamente para a parte de pergunta, não. É para minha pergunta. Brother, Kiko Jesus está definindo a palavra ser sumiso. Ok, dan me diz mensaje Argenis que contesta a parte aí. Dal vai, mi irmão. Dal vai numa? Ok, eu acho que trovo que men di Kiko de definir bom ser sumiso. Ok, sim, essa palavra lá. Lief? Hoe vertaal? Ok, maar olvidar, sim. Sorry. Nee, geeft niet. Wat wordt er begrepen onder het woord onderdanig zijn? Ok. Dus dat, ja, outra palavra, of meu, is outro nome para palavra em minutinho. So, mit a para ne palavra eu sumia escutar, eta, mas bisa koi bota, ja, someteta. Someteta, outra palavra para someter significa alguns bisa. Sim, bota. Subjugar, ou Sim, eu sei, pero te queda a mesma palavra. Of obedecer com outra palavra. Certo, bisa Het juist. kan betekenen gehoorzaam zijn aan jezelf overgeven aan andere woorden, maar Sim, eigenlijk a palavra someter aqui esta cai também bom de dia definição. Não é a definição direta de obediência, Juist, mas esta cai bom de dia definição de obediência. juist. het valt onder een van de betekenissen van gehoorzaam zijn. Het is niet de definitie, maar het is één ervan. Então, eigenlijk é someter aqui, of outra palavra para someter, obediência, sempre, é mestre tá em harmonia com Deus vontade. En in dit geval, als dit woord overgeven gebruikt wordt, dan moet het altijd naar het woord van God zijn. Correct. Gehoorzaam zijn aan het woord van God. Juist. Juist. Ja, dat sei Dus we eigenlijk is de definição correta, met de keren, broeder Steve também, para someter, que men obedecer, subjugar, Juist. entregar, humilhar. Esse aí. Juist. Dank je sempre. So mi impõe outra palavra para me perdoar a pessoa even so, ja, maar e palavra meio que vou usar.
subjugar, pero te en español. Yes. Dus a mí no tiene otra palabra para ese ahí. Geen ze dice meester, sin invitamente mire, mi otra palabra. Ok. Nós vamos agora de duas perguntas. Maneira da paz do Senhor. Se me casar seu argumento não, en of seu pensamento não te sluit aan, o é de Deus agora. Kiko ta e passo depois de sua oração. Oké. Ik vertaal even de vraag. Zoals gepast is in de Here, als mijn echtgenoot of echtgenote zijn of haar argumenten of gedachten niet aansluit op die van God, wat is dan de volgende stap die genomen moet worden nadat je gebeden hebt? Oké, ja. Logicamente, wanneer we zo'n dingen thema, is gewoon spiritu profecia in de Bijbel te bieden. Zoals we hebben gelezen in de Bijbel en de Heilige Schriften van Ellen White. Ja, is no por someter na algo que vai contra Deus. Je kan niet onderdanig zijn aan iets wat tegen God ingaat. Ja, isso precisa de maneira da paz tem Senhor. Want zoals de Bijbel zegt, zoals het gepast is in de Heer. Oké, então ele diz o mas oração kiko. En deze persoon zegt, ik heb gebeden, wat nu? Juist. Oké. Essa que pide que não sabe diretamente kiko mas tem de pergunta, pero a trove depende kiko. Ik weet niet wat er nog meer is in de vraag, maar het hangt er vanaf wat. Maar je bedoelt echt een context direct. Om een specifieke antwoord te kunnen geven. Oké, laat me doen een exempel que me menke sei. Ik zal een voorbeeld geven wat ik daarmee bedoel. Oké, meneer se bisayera, por ejemplo, si gente echt que controlava completamente bombo assinado, bota echt, como diz agora, ela assim um robot. Zoals we gisteren hebben besproken, als deze persoon dus echt niet wil luisteren en hij wil jou gebruiken als een robot. Juist, ba papje, ba reza, nada más erg cosa que de bira. Je hebt gesproken, je hebt gebeden, maar de situatie wordt alleen maar erger. Wacht, llega hasta un caminho de lá poner de forma que eu tenho avançar, bozo. Er komt dan misschien zelfs een moment aan dat je dan alleen verder moet gaan. Juist. Se agora bom trove é obediência de Deus corta e a comprar com seu sangue precioso. Want zoals we hebben gezegd, het gaat om gehoorzaamheid aan God. Want Hij heeft jou gekocht voor een speciale prijs. Correcto. O a trove lo qual come te bisano not un cos instantâneo co bota bula assim. En ik wil niet zeggen dat dit iets wat je gelijk moet doen. Ja, is voor sommige agora bom. Unta maneira boa se oração ave verwacht Deus tinko contestar me manhã. En daarbij is niet. Het is niet alsof je hebt vandaag gebeden, dus morgen moet God een antwoord hebben gegeven. Juist, Deus su tempo não está nos tempo. God zijn tijd is niet onze tijd. Oké, menos aqui com miro margenis que añadi of também que een parte de aqui. Ik weet niet of broeder Argenis wil zeggen. De kere ba contestar é parte acaba. A mim não a compreender pergunta direct. So é parte de oração que o de sua oração me não compreender bom. Pero é parte que o touch mes tá duidelijk riba é pergunta dan. Dus. Sim, so por ta hermana que mendi ja não tinha um cambio depois de oração. Ja, me sim também mente vai riba je, sim. Juist. Oké. Oh, sorry Eliana. Ik wacht gewoon rustig. Nee, broeder Argenis heeft aangegeven dat hij vindt dat broeder Steven al de vraag heeft beantwoord. Hij heeft zelf de vraag niet helemaal goed begrepen van wat eigenlijk wat er moet gebeuren nadat je hebt gebeden. Maar van wat hij had begrepen, heeft broeder Steven al het antwoord gegeven. Juist. Nós seguimos a seguinte pergunta, também a compreender agora
me tindi ser sumiso na mi casa, pero leal na Dios, com mi matrimônio de mais importante da es de mim com Cristo, com mi casa. Com mi casa, no que mi vai misa of überhaupt traha para Deus, tá correto para me queda sumiso en of casado, né? Oké, nou we gaan naar de volgende vraag en die is als volgt. Ik begrijp nu dat ik onderdanig moet zijn aan mijn echtgenoot of echtgenote, maar trouw moet zijn aan God. En dat mijn huwelijk niet belangrijker is dan mijn relatie met Christus. En als mijn man, denk ik in dit geval, niet wil dat ik naar de kerk ga, of dat ik überhaupt voor God werk, is het dan juist om onderdanig te blijven aan mijn man of überhaupt getrouwd te blijven? Ok. Tremenda pergunta. Tremenda pergunta. Pero dale no, Miro Margenis. Ok. Tremenda pergunta. Lá nós com texto eigenlijk o broeder Steven mencionou, pero nós mal lezen. Het is een hele interessante vraag en we gaan een Bijbelvers pakken die broeder Steven heeft opgenoemd, maar niet heeft gelezen. Ok, nós te lezen Hechos na capítulo 4 pro me. We gaan eerst kijken naar Handelingen hoofdstuk 4, Versículo 18. vers 18. Ok, texto aqui, nós a lezen, pero me também com outro bem aqui que nós não lezen. Essa aqui te bisa. Hebben we wel gelezen, maar ik ga zo kijken naar wat wij niet hebben gelezen. Ok. Het bisa, i ora nang a manda yama nang, que men di nang a manda yama apostelang. Eu digo na. Oh, sorry. Nee, ga maar door. Sim, que men na manda yama eu digo nang. Sorry, eu digo na yama manda apostelang. Yama nang. De Joden hebben de apostelen opgeroepen. Então, eu digo na ordenar apostelang. Bouw die mandato di Cristo ku evangelizar, predicar evangelio bisando nang no predicar de nombre de hombre aqui. En de Joden willen dus dat de apostelen niet in de naam van Jezus prediken. Que Jesus hace uma chamada riba nang. Deus Jezus nang ordo. Jezus heeft ze een opdracht gegeven. Hende nang tabisanang no hasi lo que Dios amanda boso hasi contra palavra. En mensen willen tegen hun komen zeggen om niet te doen wat God hen opgedragen heeft, met andere woorden. Anteriori, Pedro y Juan te contestaron en versículo 19. En Petrus en Johannes antwoordt hun dan in vers 19. Você que tá bonita, minha irmã, ora nós sim a compreender como duna contesta. Riba pergunta que worden si manesu usas. Weet je wat mooi is, broeders en zusters, is om te leren om antwoorden te kunnen geven op vragen zoals Jezus dat heeft gedaan. So, é lo que judeu nang tabisando e apostolang akita. Want wat deze Joden tegen deze apostelen zeiden waren, of was? Den sabedoria de Pedro ku Juan nanta benta e bala back de nan skochi. In de wijsheid van Petrus en Johannes geven ze de bal terug. Die komt zo nanta bi Pedro ku Juan tabi sanang boso usga sita correcto den vista de Dios pa escuchar na boso mas kuna Dios. Usga sita correcto koi. Petrus en Johannes zegt tegen hun: beslis zelf of het recht is voor God meer aan u dan God gehoor te geven. Es decir, conforme você sano wish, se você antes sano wish, tá ok para nós por obedecer, você que tá mortal mesmo coisa que nós promete Deus. Dus in jullie eigen wijsheid vinden jullie dat het recht is of goed is om jullie gehoorzaam te zijn boven God? Então, o texto aqui mas está aplicável para toda persona. Não é mulher só of é homem só. En deze woorden moet gebruikt kunnen worden niet alleen maar voor man of voor de vrouw, maar voor ieder persoon.
Eigenlijk het applicabel hasta papiando di familia na hobenang kunang mama of dan tata. En nu we het toch over gezin hebben, is dit ook toepasselijk ook voor jongeren naar hun ouders toe. Dus moeder en vader. Sombra, hoy en día, ora ku hoben conocer verdad, que becas e mama te dicen no, koi no. Of tata. Want tegenwoordig, als de jongeren dus het woord van God leert en die ernaar wilt leven en ze komen thuis en dan zegt mama nee of papa nee. Anterior Pedro te bisa na capítulo 5 versículo 29. No olvida tekst que nunca más. Dan zegt Petrus in hoofdstuk 5 vers 29. Vers 29. No olvida tekst que nunca más. Deze tekst mogen we nooit meer vergeten. Maar Pedro y apóstola contesta y avisa, nos meester obedece Dios más cuende. Maar Petrus en Johannes hebben gezegd, wij moeten God gehoorzamen boven de mensen. Viniendo Beatriz pregunta. Om terug te komen op de vraag. Si Bijbel te bisa nos de Hebreo 10:25, no queda sin by boso reuniona, incluyendo ene mue. Als de Bijbel tegen ons zegt in Hebreeën 10 vers 25. Hebreeën 10:25. No queda sin by boso reuniona. Dat je niet afwezig moet zijn bij jullie bijeenkomsten. Dat Dios avise cose. God heeft dat gezegd. Na momento que me escucha, mi casa, escucha mi bomi romana, na momento que me escucha na mi casa, op het moment dat ik luister naar mijn man die niet naar de kerk gaat, nós está cometer o mesmo pecado que Adam a cometer. Adam a escucha na voz de Eva. Bijbel te diz. Dan begaan wij dezelfde zonde die Adam heeft gedaan, want hij heeft geluisterd naar de stem van Eva. Abraham escucha na voz de Sarah. Dios de Bijbel te diz. De Bijbel zegt Abraham heeft geluisterd naar de stem van Sarah. Na não escucha na voz de Dios. Ze hebben niet geluisterd naar het woord van God. Dus, meu irmão estimado, obedecer Dios mais correndo. Dus, mijn geliefde broeder en zuster, gehoorzaam God meer dan de mens. Você bisa, bo pareja, bo casar. Je kan tegen je echtgenoot of echtgenote zeggen. Dushi, mami, papi, mama, misa como te llame, que te nome of te moe. Ik weet niet hoe je je echtgenoot of echtgenote noemt, schatje, liefie, mama. Tabaraskibi. Er staat geschreven. Me tenho que obedecer Deus mais quando Cristo morreu para mim. É preço que Cristo paga para mim, bonopo paguei. Ik moet God gehoorzamen. Jezus is voor mij gestorven en de prijs die hij betaald heeft, heb jij niet gedaan. Ik laat het tot daar. Amen, brother Argenis. Nós vamos helaas e outro dos perguntas não cabem later no chat romana, nós não por contestar na noite. Hermana apunta, hermana que apunta é pergunta de Ellen G. White. Hermana aqui por tomar contato com seja ami, brother Argenis of brother Steven, pois é parte aqui de estudo completo está, assim que a hermana por compreender quem ele não vai estar data, anto hermana por testificar bem na hermana sua igreja que é um profeta. Nós vamos passar de nos parte de oração. Warli mamira vou perguntar para não te olvidar, mamira ele anto me te laga Stephen quando estava com pessoa com. E persona não que se oração a noite. Tem? Jaso, even snel. Mi no te voy a contestar pregunta, lo que quiero manga así, pero mi te dice algo sí, so tengo opinión de que arriba. Tanto hoy en día nos
media, rede social, Google, internet, nota do nabo toda informação correta. Nós vemos que cai den verwarring, de verdade. Dus Ja. a pessoa que está tocando de Ellen G. White aqui na Ellen G. White nota Deus. E nós não consideramos como Deus. Se nós não temos bom de mente, Ellen G. White profetiza, sierva de Senhor. Ok? Sim, Romano traduzir? Sim, sorry, mas vai contestar code in chat. Sim, kan je het herhalen? Was om in volg. Sim, ja, maar bisa ku eigenlijk met de bisa algo rápido, so a vendia bepaalde op because social media ku nota quadra ku verdade. Oh, ik wil even iets heel snel duidelijk maken, want op verschillende media's kunnen wij antwoorden vinden die niet klopt met de waarheid. Oké, Ellen G. White nota Dios, ni nos nota considereren como Dios. Dus White is niet God en wij nemen haar ook niet aan als zijnde God. Conforme e último iglesia, de Bijbel de Papi DJ. Volgens de laatste kerk die de Bijbel benoemt. Ja, is qual Dios ta saca profeticamente e tingu saque através de profeta. Die God heeft uitgebracht, moest hij doen door middel van een profeet. Mesmo cosco Dios ta tingu saca Israel voor die Egypto. Hetzelfde als God het volk van Israël uit Egypte moest halen. Ela usa profeta para saque chamar Moisés. Heeft hij de profeet genaamd Mozes gebruikt? Então, de mesma maneira, a igreja de Deus, se você estuda a Bíblia bom, a Bíblia de Bisabe, ela guarda esconder para 1260 anos. En als je de Bijbel goed bestudeert, dan kan je zien dat de waarheid verscholen werd voor 1260 jaren. Então, hora que sali back, Deus tem que sacar para meio de profeta. En als hij weer tevoorschijn komt, dan moet God haar tevoorschijn halen door middel van een profeet. E o ministério het dom de profecia que a Bíblia de Bisa den revelação. En de gave van profetie die we terug kunnen vinden in openbaringen. Accompli den ministério de Ellen G. White. Is volbracht in de woorden van Ellen G. White. Of okay. de schrift. Por adviser humana. Dit is wat ik kan adviseren aan de broeders en zusters. Het is difícil para por juzgar algo si no tem conhecimento de je. Het is moeilijk om iets te oordelen of beoordelen als je daar geen kennis van hebt. Dos grupos existem actualmente contra Ellen G. White. Er bestaan op dit moment 2 groepen die tegen deze zuster spreken. Grupo que não chega de lezen nenhum boek de je. Eén groep die nog nooit een boek van haar heeft gelezen. En outro grupo estão que também busca coisas dentro do escrito não para saber a verdade, sino para bisa que não é profeta de Deus. En de andere groep is mensen die juist haar schriften of haar boeken gaan lezen. Niet om achter de waarheid te komen, maar om te bewijzen dat zij geen profeet van God is. En de carabon, de Bijbel te zeggen ons, dat de diabel tem ira, rabia, ribe remanente, fiel na finale. En vergeet niet, de Bijbel zegt dat de duivel een hekel heeft aan de overblijfsel van onze tijd. Nenhum profeta de Deus, diablo não está em lei com ele. De duivel had een hekel aan alle profeten van God. Als een verdadeiro profeta na de Deus está exponer e acto na escuro de Satanás. Amen. De profeten van God brengen de daden van Satan aan het licht. Então que Satanás está assim, é pique. Ministro não, ainda não coração não guardo entregar completamente na verdade, tribe mundo que líder religioso. En wat de duivel dan doet, is hij kiest mensen uit die hun harten niet volledig zijn
geven aan God. Dus leiders, ministers. Anto nanta bira instrumento e ora e di Satanás papapia contra e verdad y contra el profeta de Dios. En zij worden dan als instrumenten gebruikt om tegen het woord van God en tegen de profeten van God te spreken. Sí, dynamic. En ik laat het tot daar. Als je dank je, mens brother Argenis. Nos vamos pasar rápidamente de parte de oración. We gaan snel naar onze gebedgedeelte. Hermana Kati. Hermana Kati Tay. Hermana Ana. Sí. Sí. Vos por así oración não vos que sabe hermana Kati no tem. Ok, não estava O seu mic não pode abrir. Ok. Não, Mira, hermana Kati, no. Sí, tem, sim. Mire, seu mic tá abrir, terminando escuchando. Sí, ¿este? Sí, tem, mire. Oh, ese es su mic de brillo aquí. Sí, hermana, ¿te escuchamos? Sí, aún bien. Ok. Ok, hermano. Hermana está haciendo oración pro mí, entonces después hermana Ana está haciendo oración. Será que oración me oré. Hermana, no sé qué leo. Hermana, tú son leo. Aquí como que me deja. Nós está, hermano, por así oración para guiar o Espírito Santo durante a campanha, porque campanha e a pessoa não que está bem em campanha, então nosso irmão Ana lo passa ora per parte de família, matrimônio de uma solteiro, né? Bom? Ok. Essa oração? Estou isso. Estata de amor, eu tenho que me amar, nós temos a tanque, Senhor. Especialmente nós temos a tanque para o Estado Santo, Senhor. Nós temos a tanque que 6 dias entra pouco para nós. E tanque como aqui a nós durante 6 dias, Senhor, que nós por abrir um sábado mais feliz e contente. Tanque, Senhor, para toda romana que participar em noite. Riba a plataforma que nós temos que pediu ao pensionar especialmente Steven que apresentar o tema e Argenis também, senhor, que a sorra para pergunta e também teste também nós que pediu ao pensionar Jennifer também que estava a coordenar e tudo isso também que a canta a noite na honra e glória de Santo Nome, Senhor. Nós queremos dar que me amar, Senhor, que vai permitir-nos o Espírito Santo, o Deus eterno, porque ajuda-nos, porque bendicionar-nos com o Espírito Santo, llena-nos, Senhor, dia tras dia com o Espírito Santo, de tal forma, Senhor, nós por ela mais e mais cerca de você, Senhor, porque bendicionar a campanha aqui, Senhor, naga o Espírito Santo guia tudo isso não que tu escuta, Senhor, tudo isso não que eu tenho bem também, Senhor, fascina nós botamos uma família grande, Senhor, para viver com ele. Para toda a eternidade, eu vou vir buscar nós para viver com ele, Senhor. Llena-nos, Senhor, llena-nos com o Espírito Santo, Senhor. Lava o Espírito Santo, guia tudo, pero tudo é bichita não que tu escuta, Senhor. Abre no coração, Senhor. E lava o paz, reina, de na alma e de na ser, Senhor. Que não pode aceitar, Senhor, por mim que está lá, Senhor. Mas a palavra te diz assim, bom, não está nada, Senhor. Te diz que noite, nós te rogamos a bombear mais, para bautizar cada um de nós com o Espírito Santo, Senhor. Ajuda-nos, Senhor. Bendicionar-nos e cuida para nós. Dan que nós temos durante a noite, que, Senhor, preparamos durante a noite dulce. Pois, Senhor, vou plantar-nos, mas ainda também conosco vai a igreja e escuta mais de boa palavra, não. Bendicionar a toda romana também, que está até a noite. Cuida para cada um de nós também, Senhor. Laga bastante, para acompanhar de agora e para sempre. E dia vou buscar nós para viver com ele para toda a eternidade. Danke um dia mais para o Espírito Santo, Senhor. Se que bendicionar-nos e cuida para nós durante a noite. Está nos pedimento, junto com o perdão de todos nos pecados, de nós em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Tata Santo, Tata de amor, danke por oração que nos mancati a Senhor. Tata nos agradeceu por cada palavra que ela entonar na Senhor. Para nós uma no duche na trono. Também, Senhor, de mesmo você, Senhor, me também para pedir
pa hombre muenan. Tata Santo pa yunan. Tata Santo nos trece cada de matrimônio não também. Estão que casa. Estão que tá llora, estão que tá triste, estão dentro dolor, Senhor. Tata nos trece não delante do trono, Senhor. Nós agradecemos, Senhor, para a boa palavra que nós recebemos noite, para a boa bondade e bom amor. Tata nos pedimos em nome de Jesus, Senhor. Tata para suprir cada necessidade. Tata nos agradeceu para o seminário aqui, Senhor, que nos pocinha lo que não que nos assentar com ele. Porque Tata nos pediu manda o Espírito Santo riba cada de nós e lá que nós por receber a fruta e bodona, para assim, Senhor, nós por obedecer em tudo o que nos faz. Santificar a culpa de cada família e na alma de minha presença, Senhor. Conceder-nos fé forte e firme de boa e de boa palavra. Tata, tu na cada membro de família é graça, que não por estimado de ter no coração e para não pôr no primeiro lugar na vida, Senhor. Ajuda cada para não por renunciar tudo ídolo, não vício, não pecado e defeito, não. Temos infinito misericórdia, Senhor, ter compaixão de nós cada Senhor. E Tata, ajuda-nos, Senhor, para assim nós por perdonar outro não, e assim para nos pôr a bom amor de nosso coração. Porque Tata, nós está pedindo, Senhor, Senhor, de nosso coração, para por livrar toda a família de trampa, engano, ataque do inimigo. Para assim aqui, Satanás não tem nenhum domínio riba. Livra cada família de sedução do mundo aqui e para porrá-la, mas cerca de bo e cumpre com a vontade. Tata, nós está pedindo, livra tu rende de na debilidade na de carne, que está puxa não, ou que puxa não de picar. Tata, nós está pedindo passa bom mansanador, libera tudo que está marado com cadena de Satanás, cura cada corpo enfermo de enfermidade. E Tata sana turmente de trauma, de ansiedade, de tristeza e perturbação. Amém. Tata, com a graça do Espírito Santo por sana cada de nós, cada família, cada cada gente, uma que não está. Tata, para o Espírito Santo por sana na mente, na corpo, segundo a vontade. Amém. Tata Santo também nós está pedindo, Senhor, dona cada gente é coração que Jesus tem. Para assim, não por um coração amável, humilde, nós cada Senhor, llenar de alegria, paz e llenar de amor rebosado. Tata, nós está pedindo para começar uma vida completamente nova de cada de nós. E para assim nós ponemos glória de tudo o que nos faz a papia. E nós suplicamos de nossa oração que acompanhar que dança de nosso Rei Jesus para o Senhor para seguir guia nosso caminho de vida. Agora que nós nos separamos de outro, Senhor, lá nós podemos dar de proteção de botata. Como angel não pode panar de nos casas. Pasina nos polanta fet manhã e vai na bocas, alabado, glorificado do Espírito de verdade. Tata drama, bo união, bo amor, bo bendição, riba cada de nós, para nos estima outro, maneira Jesus estima nós. Na nos petição de amor, de nome amoroso de nosso Rei Salvador Cristo Jesus. Amém e amém. Danke, Senhor Jesus. Amém. Amém. Danke nosso irmã Ana para a bonita oração. Me quero desejar, Romana, feliz noite, descansar duche. Me espera, Romana, amanhã que Jesus na Igreja de Refúgio. O programa está programação largo, lo estava mitad 5. Nos espera tu Román presente, porque participar del programa aquí y nos lo va a tener para última vez nos brother, nos pastor Andrew Fuller, meme de nos também. Feliz noite, me agradecer humana para estar aí presente e ter amanhã com Deus, seu poder. Dormir doce.
Amen. Amen, amen. Amen. Blessed. Doei. Amen. Doei. Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro luna de março venidero aqui. Nós lo baiting grandioso seminário intitulado Noviazgo, Matrimônio, Divórcio e Reconciliação. Começando com a promessa de Marco semana de oração. E também a promessa sábado lo baiting vigília. E mês horas atrás, nós deal com vários temas na rondo de noviazgo, matrimônio, divórcio e reconciliação, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pessoal que não está casado, ou pessoal que não tem pensar é tolpa para casa, também é tema não lo toca tur essa aqui não. Pois assim a preparação para o portei inter el luna de março aqui com refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para bater com a Igreja Refúgio. Bini 1, Bini 2.